Gaat Lieve Korbezoek op, jongens. Niet gekke woorden. Welk idee wil je doordrukken? Dat het wel vet zou zijn als iedereen zou weten dat ze ook zon... Oh mijn god, ik word nu een soort moeder Teresa, maar koop niet zoveel shit. Zonde van je geld, zonde van de wereld. Moet allemaal gemaakt worden, waarschijnlijk door kindertjes van 4. Zeg ik met mijn polyesterbroek aan, maar toch. Waar heb je scheid aan? Nou, ik heb er niet per se scheid aan, maar ik vind het wel opmerkelijk. Ik heb een documentaire gemaakt over geen zin meer hebben in seks. Dat iedereen dat tegen me zegt, och wat dapper van je. Eerst dacht ik, waarom vind ik dat stom als mensen het zeggen? En toen dacht ik weet het. Omdat kwetsbaar zijn niet dapper zou moeten zijn, maar de norm. Dus ik heb scheid aan niet kwetsbaar zijn. Want dat zou iedereen moeten zijn. En dan zouden dingen besproken worden. Groetjes van moeder Teresa, maar het is wel zo. Welke uitdrukking verdient een tegeltje? Ik heb een vriend uit Andijk en die zei laatst zo'n grappig dingetje op. Mag ik het even voorlezen van mijn telefoon? Oh, telefoon. Oké, het is absoluut niet een uitdrukking. Het is een gedichtje, maar hij verdient wel een tegeltje. Nooi mooit, wat stond je binnenwoord? Hey, je met een jongen vrooit? Of hey, je in je broek gescooit? Oh, dit is verstuurd om 1:00 s'nachts. Het was echt ver na mijn bedtijd dit. Dan krijg je dat. Dan zou ik wel een tegeltje willen. Oh, staan je benen ooit? Oh, wie is jouw scheetje? Ja, niet tegen Danny zeggen, maar dat is Dirk. Dirk, mijn kat. Kan ik ook wel, ik heb de telefoon toch in mijn handen en een foto van laten zien. Dit is Dirk, hier zijn we aan tongen. Danny weet niet van het bestaan van deze foto af. Dus of we het even stil kunnen houden. Maar dit was echt een goede zoen. No tongue, just love. Met wie heb je het aan de geurstok? Nou, er is één zo'n kat en die loopt de hele tijd door mijn tuin heen. En dan denk ik, ho ho, die tuin is al van mijn 2 katten. En dan gaat hij nog brutaal lopen met jou ook, tegen mijn kat. Kom met een glas water aan. Die moet raden wat er dan gebeurt. Goed, hoe zijn de rollen verdeeld bij jou thuis? Ik zorg voor het eten en mijn katten eten het op. Daarnaast is het hun taak dan weer om mij wakker te houden de hele nacht. Dat is eigenlijk een beetje hoe het is bij mij. Ga je vaak tot het gaatje? Ja, welk gaatje bedoel jij eigenlijk? Hé, ik wil het laatste tijd gewoon lekker om 11:00 in mijn bed liggen. Is dat een gaatje in een universum? Want daar tot ga ik. Dat gaatje is mijn gaatje. 11:00 en dan slapen. Next. Wat heeft zijn remsporen achtergelaten? Mijn jeugd. Ja, daar heb ik al 34 jaar last van. Hoi mama, zo'n grapje. Wat was voor jou de druppel? De druppel? Vannacht kon ik niet slapen, omdat ik een vriend had die 3/4 van het bed innam. Toen dacht ik dat dat de druppel was, dus toen ben ik op de bank gaan liggen. Maar toen ging mijn kat de hele tijd heel hard miauwen. En toen bleek dus dat de druppel te zijn, dus toen heb ik met kussens naar mijn kat gegooid. En toen werd ik wakker met al de kussens van mijn bank verdeeld over mijn woonkamer. Vooral de druppel. Ik heb slaap nodig. Ik wil 9 uur lang liggen. Wie verdient een zetpilletje in de goede richting? Hebben jullie dit allemaal samen bedacht, deze vragen? Of, en welke zijn het dan niet geworden, vraag ik me af. Het land Amerika. Amerika, dat is een beetje een ontwikkelingsland in een glitterjas. Heb je wel eens naast de pot gepiest? Ja, regelmatig ligt er een druppel urine op mijn rand. Ik weet niet waarom. Ik weet echt niet waarom. En soms als ik in het openbaar gelegenheid ben, dan doe ik gewoon even snel mijn knie erop. Dus nooit aan mijn knie zitten. Misschien urine op. Hier, voor de continuïteit. En welke roddel zit een luchtje? 9/11. Oh, daar kan ik echt uren naar kijken. Is het een roddel 9/11? Nee, het is geen roddel, maar misschien is het een goed uitgewerkte roddel. Daar vind ik wel, geloof ik niet helemaal. Kan ik ook heel lang in verdwijnen. Dat klopt niet, hè? Dat die 2 grote gebouwen omvallen en dat er dan en dat dan niet dat hele eiland overstroomt. En het was allemaal van metaal gemaakt en dat metaal is gewoon verpulverd. Ik snap niet hoe het kan, maar dat kan niet. Wil je nog een ontlastende verklaring afleggen? Ja. Als je een kat adopteert, neem er dan niet 1 met lange haren als je geen tijd hebt om te kammen, want het is hartstikke rot voor die katten.